Hallo allemaal, ik ben Wilco. Ik ben Martine. Ik ben Jonathan en dit is mijn hondje Cindy. Welkom bij Family Life on Wheels. Nee, ik vind het heel erg jammer dat ik uit het huis moet. En ik vind het heel leuk dat ik in de camper ben begonnen, want dan was ik altijd los. En dan was ik altijd in het bos. Dat is heel erg leuk. En ik hoop dat we er ook heel veel van genieten. Dit is de baas van Cindy. Ik vind het ook heel leuk. En jullie zullen het wel zien. Zo, vandaag gaan we voor het laatste water vullen vanuit ons eigen huis. En dat gaan we nog via onze eigen kraan doen. En dan is dat de laatste keer dat we dat doen. Op deze manier. Onderwijl rolt papa het watersysteem uit. En dan komen we hier aan bij ons karretje. Dat karretje gaan we toch achter de camper hangen. En dan kunnen we extra spulletjes meenemen. Scooters en zo. Er ligt ook nog een bootje op. Die heet Onzinkbaar 2. Mag u bedenken wat er met Onzinkbaar 1 is gebeurd? En, er zit een motortje bij van 4 pk. Ik ben nu even bij het karretje vandaan, richting de camper. Zoals jullie ook zien zijn mijn slotjes van mijn tanden verdwenen en kan ik zonder beugel op reis gaan. En dan komen we hier aan bij onze camper, die we in een van de volgende filmpjes ook een naam gaan geven. En wat die naam is, dat moet u zelf maar bekijken. Voor papa hier de wc nog even bij. Zo, daar zijn we weer. 31 december 2020. de laatste dag van het jaar en De laatste dag van het jaar in dit huis. Precies. Wat is er veel gebeurd in deze achterliggende tijd, hè? Gigantisch. Maart was het? Maart dat we... In maart stond de camper voor de deur. Ja. En nu staat hij nog steeds voor de deur. Alleen is het huis nu leeg. Ja, Bijna leeg. wat er nog staat is voor de mensen die nog een klein poosje in het huis zullen zijn totdat het gesloopt gaat worden. Ja, dat zijn de gastarbeiders uit Bulgarije. Precies, dus we hebben nog wat kunnen geven aan deze mensen. Daar kunnen ze weer Ja, die dankbaar hebben gebruik van maken. De bank waar we nu op zitten, dat matrassen en een paar stoelen. een paar stoelen, servies Ja. en zo. Ook wel handig, want allerlei dingen die je nu niet naar de kringloop kan brengen omdat hij dicht zit, Precies. kunnen we mooi gebruiken. Ook wel weer leuk. Ja, we hebben in de achterliggende tijd echt heel veel werk verzet. En zoals je hier zit op de bank zitten 6 handen. Gelukkig zijn er ook heel veel extra handen geweest die ons hebben willen helpen. We zijn daar heel erg dankbaar voor. Ja. Echt zoveel liefde ontmoet ook de laatste maanden en weken dat we echt, daar hebben we geen woorden voor. Echt bijzonder, ja. We willen echt iedereen ontzettend bedanken voor alle hulp. In huis, rond het huis, in de camper, rond de camper. Mensen die meegedacht hebben, voorzien hebben in middelen. Ja, dat zeker, ja. Heel bijzonder. Gebed, heel erg belangrijk. We hebben echt ontzettend veel zegeningen mogen tellen in de achterliggende periode. Ja. Het is ook best een bijzondere periode, En hè? we voelen ons ook echt gedragen door het gebed. Tenminste, als je zo ziet wat een kracht we allemaal gekregen hebben en wijsheid ook om dingen te doen. Ja. Dat het echt heel bijzonder is. We hebben, als je gaat verhuizen, we hebben het heel vaak al gezegd, als je gaat verhuizen doe je je spullen in dozen, keukenspullen, alles netjes geordend en dan heb je altijd nog 3 dozen of 4 dozen waarvan je denkt van wat moet ik ermee? Nou, doe er maar even daarin. En dan ga je dat weer uitzoeken. Maar nu
Jonathan weet het ook, je gaat op je kamer en je kijkt naar je spullen. Je denkt, ja, kan dit mee? Dat is vraag 1. En dan is het al heel snel, nee, past niet. Ga ik het bewaren of is het niet waard om het te bewaren? Ga ik het dan weggeven aan wie? Of ga ik het naar de kringloop brengen of naar de stort? Dus bij alles, tot de pennen aan toe zou ik haast zeggen, moet je nadenken, past het in de camper? Nee, wat ga ik er dan mee doen? Dus de achterliggende week hebben we alle 3 bij alle spullen die we in onze handen hadden gedacht, past het? Nee, wat doe ik ermee? Dus dat was Ja, echt heftig. ja, en aan alle spullen, aan bijna alle spullen die we hebben, zit natuurlijk een emotionele waarde. Oh. Het een komt uit Tsjechië, de ander uit weet ik waar, en weer iets anders heb ik gekregen voor mijn zoveelste verjaardag. Ja. En dat moet je allemaal uitzoeken, want ik kan niet mee in de camper. Nee. En gelukkig hebben we meer ruimte dan gedacht, zou ik haast zeggen. En kon Jonathan gelukkig nog heel wat Lego meenemen. Hè? Ja. In een prachtige lade, maar dat zullen jullie allemaal in verdere filmpjes nog zien. We gaan nog heel veel laten zien in de toekomst. Ja, dat komt natuurlijk omdat we nu de aanhanger erachter hebben hangen, die ik net al heb laten zien. Ja, een rijdende schuur, geweldig. Dat Ja, wilden dat is we echt aanvankelijk wilden we dat helemaal niet, want ja, rijden met zo'n grote lange camper en dan ook nog een aanhanger, dat leek mij niet wat. Maar we zijn nu ontzettend dankbaar dat we dit echt als een liefdegift hebben ontvangen. Ja. Het had gewoon nooit gekund. Het had nooit gekund, nee. Dat We ding hadden zit nooit ook spullen gewoon... mee die je gewoon nodig hebt. Kijk, als je op vakantie gaat met de camper, dan neem je niet gereedschap mee en dingen voor nood of Nee, olie, weet ik het wat allemaal. En Dus- nu moet dat gewoon wel. Je moet gewoon nadenken van ja, als je pech hebt, dan moet je toch wel wat bij de hand hebben. En, Ja. ja. Nou ja, we zijn echt heel exciting van wat gaat er allemaal voor ons gebeuren. Het is natuurlijk een heel bijzondere tijd toen wij in maart echt als een antwoord op het gebed na 2 jaar een camper kregen. Hadden we zo een idee, een beeld van nou, we hopen richting Israël te trekken, 7 gemeenten van Klein-Azië te bezoeken, boodschap op historische plaatsen te delen voor wat was er daar en wat is er nu, wat is de boodschap voor ons vandaag. Maar ja, het is allemaal heel anders uitgepakt. Ook het afscheid nemen van onze geliefden hadden we heel anders voor ogen gehad. We hadden gedacht van we huren een grote zaal en dan Iedereen erin. alle lieve broers en zussen, familie, vrienden, geestelijke broeders en zusters uitnodigen en met elkaar gewoon echt dankbaar samen zingen, bidden, gedachten met elkaar delen. Maar zoals jullie begrijpen, dat is onmogelijk geweest. Dus wij hebben afscheid genomen zoveel mogelijk van geliefden. Het is niet mogelijk om langs iedereen te rijden, dat zullen jullie ook begrijpen. Het is wel heel mooi om te zien hoeveel mensen er nog even langs zijn gekomen, even binnenkwamen, even gedag zeggen. Ja, dat is gewoon bijzonder om te zien. Ja. En helaas kunnen niet iedereen persoonlijk nog langs. Gelukkig hebben we dit filmpje, dat is wel heel bijzonder dat we op deze manier natuurlijk ook jullie kunnen groeten. Ook jullie gebed vragen of jullie met ons mee willen leven alsjeblieft in het gebed voor open deuren. Ik noemde net al Israël, Turkije, Afrika ligt heel erg op ons hart. Maar wat we nu kunnen doen, dat kan in ieder geval niet. Maar nu loopt het allemaal anders. Grenzen zitten dicht of het is heel moeilijk om er te komen. Dus het ziet er naar uit dat we nu eerst richting het noorden trekken. Ja, we leven echt... ook wel weer bijzonder, want Wilke die zei steeds, we willen heel graag naar het Midden-Oosten of naar Afrika, maar als de Heer ons in Wit-Rusland wil hebben is het ook goed. En nu gaan we toch een beetje die kant op, dus wie weet komen we nog in Wit-Rusland. Wie weet, zo de We hebben Heer wil. skipakken. Ja, we hebben skipakken en we zijn vol goede moed. We zien er misschien erg vermoeid uit. Dat is echt, dat komt vanwege alles wat er achter ons ligt. En ook heel veel laat natuurlijk van het afscheid nemen. En dat emoties. Is emoties, want dat doet echt, afscheid nemen doet echt pijn. Hoewel we elkaar weer hopen te zien. Ja. We weten niet hoe het leven loopt. Aan de ene kant verlangen we enorm naar de komst van de Heer Jezus. En zolang het licht is, zolang het dag is, willen we de boodschap van redding en genade uitdragen, daar waar de Heer ons gaat leiden. Daar zien we ook echt naar uit welke mensen we kunnen ontmoeten, welke dingen wij kunnen doorgeven en welke dingen wij weer kunnen leren van andere mensen, andere culturen. Ja. En, Vooral dat ook, hè, dat we echt in contact willen komen met mensen. Ja,
Daar gaan we echt ons best voor doen. Ja, En ook ja. daar zullen jullie nog filmpjes over zien in de toekomst. Wil je die filmpjes niet missen, moet je abonneren op ons kanaal, 20.000 views. Heel goed. En Ja. wat we ook heel leuk vinden is af en toe een comment onder de filmpjes. Dat is En natuurlijk vergeet ook, hè? natuurlijk geen like te geven. Ja. Dat, En Jonathan hoopt natuurlijk met zijn drone ook filmpjes te maken. Hè? Wat is... Neetje van mijn boom. Ja, en Jonathan vindt het ook heel leuk om comments te krijgen van de mensen. Dus dat, daar Ja. mogen we best aan jullie vragen, denk ik. Eigenlijk, ik zie dat het eigenlijk verkeerd gaat, want ik heb al een filmpje geüpload, maar hij heeft nog maar 1 comment. Dus zorg ervoor dat er wel meer comments onder komen. En ik denk dat we dat wel van jullie mogen vragen. Dat, Ja. Wij gaan nu echt definitief de camper instappen. En dan stappen wij nu echt de camper in. En eindelijk gaat het gebeuren! we rijden nu van de dam af. Onze familie staat te zwaaien. Dat is natuurlijk al heel erg leuk. Ja. Als afscheid. Hoppa, daar gaan we. Doeg! Dag dag! Doeg! Doeg lieve mensen! Doeg! Tuterpap. Nou, we rijden nu echt weg. En ja, we laten nu deze buurt achter. En ja, op naar het onbekende. Nou, ze gaan vertrekken hoor. Wilco, Martine, Jonathan met het hondje. 31 december, 5:10 s'avonds. Daar gaan ze. Oeh, kijk eens, daar gaan ze hoor, met het huis. Doeg, doeg. Doeg. Is dat jouw darling? Dat is leuk. Nou, daar gaan ze hoor. We zien nu het rijden in ons nieuwe huis. Onbekende. Ja, zojuist afscheid genomen. Wat gezwaaid met de familie. En ja, dan moet je toch wel wat tranen Wegslikken. wegslikken. We moeten nu denken aan het lied van wat de toekomst brengen mogen. Mijn gelijk is Heere hand. Moedig sla ik dus de ogen naar het onbekende land. Welk land, dat weten we niet inderdaad. Dat is zo de Heer ons leven leidt. En in dat vertrouwen willen we ook gaan. Nou, Ja. gaan we dan. Ja, op weg naar het onbekende. Ja, inderdaad, gelijk aan vaders hand. Wat wil je nog meer? Dat is het beste. De velden zijn wit om te oosten. Het verlangen is om onbekende mensen te ontmoeten. En ja, daar te zijn waar vader ons zal leiden. En we zijn vol goede moed. Doei doei!